Deelnemers van de Venrayse Fietsvierdaagse hebben de smaak te pakken. Tijdens de derde dag werd er onder meer door Boxmeer gefietst. Zonder de inzet van vrijwilligers was deze toch niet mogelijk geweest. Zij bemannen onder andere de oversteekplaatsen en de controleposten langs de route. We zitten hier bij de eerste rustpost van de dag 3. Wat is uw taak precies vandaag? Vandaag hier komt de controle van de 45 dus. En dan vanmorgen hebben we hier de zaak ingericht. En nu zijn we aan het stempelen. En dat stempelen doet u niet alleen, hè? Want wie zit er bij u? Met mijn vrouw doen we dat samen, al 24 jaar intussen. Ik kwam in de fut en meteen hadden ze met de grazen voor te helpen bij de Vierdaagse van Venrayse. 24 jaar is een hele tijd. En heeft u nooit de behoefte gehad om zelf mee te fietsen? Nee, dat hebben we niet gehad. We fietsen de route wel eens na de Fietsvierdaagse. Dus. Wat maakt het zo leuk hier de post beheren? Nou, dat je contact hebt met de mensen en het zijn allemaal blije mensen. Dus het contact is altijd heel leuk. Ja. En je ziet je verschillende ieder jaar weer terug. En ook die routes worden uitgezet door diverse vrijwilligers. En dankzij hun inzet kunnen de deelnemers onder meer genieten van het mooie natuurschoon langs de wegen. Gisteren de dorpen van Venray was wel heel erg leuk. Ja, precies. Weer langs ons geboortehuis gekomen, dus altijd weer grappig. Ja. Dadelijk langs de Mazel fietsen, dat is het mooiste. Dus dat is een mooie route. Die fietsen we vaker, dus we weten de weg een beetje hier dus. Nou, het zijn hele mooie routes en vooral ook gezellig om samen te fietsen. Nou, ik vind de mooie natuur schoon. En ook zo dat we nou lekker, want nou hadden we wel allemaal wegen die we eigenlijk nog nooit gefietst hadden. Van Wielingsbeek naar Zandbeek, Boxmeer. Dus dat was wel een hele mooie route. Ja. Zo leert u ook de regio nog een beetje beter kennen. Ja, alhoewel wij hier niet zo ver vandaan wonen. Dus er zijn toch nog weer wegen die we nog nooit gefietst hebben. Ja, terwijl we veel fietsen. Dus ja. Het fietsen kost veel energie. De deelnemers zorgen er dan ook voor dat ze onderweg voldoende eten en drinken. Want op een nuchtere maag kan immers niet gefietst worden. Nou goed heren, we zitten hier lekker op het terras. Tijdens de fietsvierdaagse. Ja, bevalt het een beetje de fietsvierdaagse nu toe of niet? Ja, het is hartstikke leuk, dus het weer valt gelukkig mee. Dus wat wil je nog meer? Nou, wat wil je nog meer? Ik zie hier een lekker biertje ook staan. Het is niet een beetje vroeg voor een biertje? Nee, dat is nooit te vroeg. Het smaakt altijd. Dus. En dus dan gaat het fietsen nog wel goed met een biertje zo? Jawel. Dat kan nog wel een paar meer hebben, dus dat lukt nog wel. U heeft er al een flinke tocht op zitten geloof ik, voor 19 kilometer? Is dat... Bijna 18, bijna 19 kilometer. Ja, dat was wel een hele pittige, voordat we de eerste stop kregen, wel erg lang. Ja, maar het was wel om te doen hoor. Ja. Want normaal gesproken bij de eerste stop is het even lekker bijkomen, een bakje soep. Of hoe ziet de eerste pauze normaal uit bij jullie? Nou, wij doen eerst soep. Wij beginnen om 11 uur met soep. Ja. En dan onderweg doen we brood eten een eindje verder. En bij de laatste stop dan pakken we gebak. Ja. We zitten lekker aan de soep hier geloof ik hè? Dus, Ja, maar ik begreep dat het voor u een thuiswedstrijd is. Dat klopt, we komen uit Zandbeek. Ja, vandaar. Ja. Maar we fietsen al jaren mee in Venray, dus dat is altijd wel leuk. Ja. Bent u wel eerlijk in Venray gestart vanmorgen? Wij zijn in Venray gestart, ja. Nou, dan kijk maar eens even op de kilometerstand. Inderdaad, jawel. Tijdens de 4 dagen trekken vooral de senioren erop uit. Maar toch zijn het niet alleen ouderen die deze week op de pedalen gaan staan. Tijdens de schoolvakantie hebben ook de kinderen de mogelijkheid om op pad te gaan. Met wie fiets je rond vandaag? Met mijn opa, die zit hier tegenover me. U zit lekker te genieten van een bakje koffie. Is het een beetje vol te houden deze fietsvierdaagse? Dat hoort bij de Vierdaagse. Regelmatig een kopje koffie drinken. Maar het is goed te doen hoor. 45 kilometer fietsen. Dat is geen enkel probleem. En ik denk voor de meeste mensen, want ik zie dat er zeer veel senioren vooral op de route zitten, 45 kilometer. Maar u fietst niet alleen, vertel eens. Nee, ik heb mijn kleinzoon meegenomen en dat is al een beetje routine geworden. Hij vindt het leuk en ieder jaar vraagt hij erom. Hij wil zelfs de 60 kilometer een keer mee rijden. Is het een beetje leuk zo met je opa rondjes fietsen of niet? Jawel, ja, is goede gesprek. Ja, je kunt bijpraten hè. Dus hij heeft nu vakantie, dus hij kan zijn schooljaar kan hij mee
daar kan hij over vertellen. Hè. En ben je niet soms een stukje te snel voor je opa? Ja, soms wel. Dan moet ik heel even wachten. Maar En af en toe krijgt hij natuurlijk of een ijsje of een kopje soep. Zo wat extra's, want dat lokt wel hè, om dan met opa te gaan fietsen. Dus daar moet je rekening mee houden. En dan blijft hij lekker wachten op jou als je een keer achter ligt. Ja, dat doet hij wel. Hij heeft af en toe een iets hoger tempo. Je bent hem nooit kwijtgeraakt onderweg? nee, dat niet. Ik let wel op hem.